Je gaat helemaal niks doen met het WK, want je hebt een nieuwe single. En die heet? Jij bent mooi. Nou, en bedankt. Maar waarom geen WK-hit? Ja, nee, ik ben geen feestzanger die dat soort dingen doet, zeg maar. En, ik heb een hartstikke leuk liedje, een lekker zomers nummer. Het gaat over mijn dochter. En die gaat gewoon ook lekker, dus daar hou ik het even bij. Ik heb een dochter van 15 jaar en die zit dus een beetje in de puberteit, zeg maar. En die heeft nog wel eens van die nukjes, zeg maar. Nou, daar gaat het liedje dan ook over. En wat zijn van die typische tienernukjes? Nou ja, kijk, vooral qua sfeer. De ene keer dan, is het lachen en 5 minuten later is het allemaal weer niks, snap je? Dus nou is het niet zo dat het alleen maar negatief is natuurlijk, want daar worden ze ook groot van. Ja, er zit inderdaad wat nieuws in de pen. Ik zit natuurlijk bij Jeroen Dirksen tegenwoordig en die heeft alweer een heel mooi nummer voor me gemaakt. Het wordt wel een ballad, het wordt weer iets heel anders. En een mooi gevoelig liedje. Nou, het heet Aan het eind van ons Latijn. En hij komt september, oktober komt hij ongeveer uit. Dus tegen die tijd spreken we elkaar zeker, Bas. Deze plaat die heb ik in eind maart uitgebracht. Dus ik was redelijk op tijd. En het is eigenlijk gewoon een beetje een planning die je natuurlijk door het hele jaar maakt. En het leek me eigenlijk wel heel goed om een beetje voor de donkere dagen zeg maar weer met iets te komen.